Stekspijp van Geleen. Dat is de kogel, dat is de kogel. Ja, Rick. Hoe is het nou een keer? Jongens, we zullen maar eens beginnen. We hebben natuurlijk het eerste filter van dadelijk het slachten die. Even nog eens een daal van applaus voor zijn kanjer. En ik voel die gaat, Rick is dat angstzweet. Gisteren bij het afschiet heb ik hem een helmpje gegeven. En zo wie eigenlijk het ganse carnavalseizoen aan de gang is geweest. Als dat jong gaat ergens aan moet denken, dan moet de andere lui dat doen. En heeft Nicky helemaal wild geappt hoe dat helmpje is. Ik heb dich dan vanmiddag met z'n lopen. Hé jong, ik ga er geen lange spanning. Ik heb die helmpje. Ik heb niet dat helmpje eens. Oh jee. Kijk. Dan hebben ze dadelijk gewerkt. En nou juist moet ze dit nog eens even gaan aandoen. Wacht, ik zal eens even uit de verpakking pakken. Dat is eigenlijk voor goed voorbereid, hè. Dat weten ze dat al. Dus wat dat betreft passen we er wel goed bij. Pas je hoofd neer op. Ik hoop dat het groot genoeg is. En stap er maar eens rustig in. Hè. Niet kapot maken. Maar nee, Vlu, je hebt dat niet allemaal metgekregen natuurlijk. Rick is een fantastische prins geweest. Wacht, pak die ketting eens even af, dat hij dadelijk hartstikke naar de kloten is. Nee, dat die achter de oren hangen, joh. En Ricky. Heb je ook een beetje gezonde zenuwen doen? Eigenlijk wel, hè. Maar het filmt nog wel met je. Film nog met. Ik ga eens even kijken wie weet het ze zijn. Even wachten, man. Zet me er tegenaan, man. Nou, alles wat dat jongen goed gevraten tijdens zijn prins zijn, dat is hem onbestraft gebleven. Maar dat gaat niet langer gebeuren. Ron Wons heeft hem gisteren op de interne afscheid hem gespaard. Maar dat doen veel zeker niet. Ja, kom een beetje naar voren. Dat wil de vetzooi.
Luister. Dat mankje, dat kreeg het voor elkaar. Omdat hij zo ongeveer elke dag moet het nest te bellen. Omdat het jong de sleutel vergeten wordt. En doe steeds er nog op. Ik had het moeten voor de deur laten liggen, dat kan ze er zeker van zeggen. Dat moet je bij mij niet proberen. Dan heb je hier lang naar de garage gestuurd. Maar kreeg het elke keer weer van elkaar. Om godverdomme dat kind uit het bed te laten komen. Het is zelfs zo erg geweest dat ze van de land op de bank is blijven slapen. Heb ik gelijk, Nicky? Ja, erg. Dat deed ze niet meer, dus de laatste keer geweest en ik kreeg de straf. Maar dat mocht zo dadelijk door. Dan heb ik nog gehad. 3 keer de verre verkloot. Ik weet niet wat er nou met aangevangen is, maar ik ben lang en ik blijf nog met die stompatjes de deur hangen. Doe godverdomme de krop zo met mijn door en ik dus 3 verre in de kloten geworden ben. Nou, ik vraag me af of het voor de kaart is. Maar dat is toch niet alles. Dan ging even op stap. Ja, en dan komt papa aan. Is het zoiets? Ja, laat maar even doen nog. Laat het nog maar even gebeden. Oh, wacht, kom maar op. Laat het de vuurbier kijken, hè. Want we willen alleen maar aaien. Oh, die gaan nog weg. Die gaan een veilige haven zoeken. Ja, dan moest ik voorstellen. Dan zag Han, jongens, we moeten bier leggen. Ik zag dat een beetje weer langs zetten dadelijk. Een beetje zo achterin, zo, hier zo. Hier. En dan zag Han, we moeten bier leggen. Nee, niet de bier man, dat ging niet goed, niet achter. Nee. En dan zag Han, kom, we moeten bier leggen. En dan stond ik even ze naar de razelen. Ja, ik heb geen geld hier. Ron, kan ze me eens even 50 euro lenen? En dan kwam Ron weer, hè, 50 euro. Goed, dat hebben we allemaal geregeld, hè, hebben we genoeg te drinken gehad. Maar dan komt het. Elke nacht moest dat jong tot sluiten van ook maar werkelijk alles op stal blijven, samen met Ron. En ja, Karen en Germ. Doe heb je helemaal naar huis moeten brengen. Ik heb het pas afveurig. En doe mocht staan ik naar omhoog stralen. Maar, hier hebben hier voor u staan. Rick, draai niet maar eens om, jong. Het Prinsentribunaal. En we hebben daarvoor een jury nodig. En wij willen zich daarvoor opgehouden. Ja, allemaal natuurlijk. Nicky, kom doe eens even naar boven staan. Ron, dik hoog even. Dan hebben we nog een oud prins voor dich. Ben, kom zo hoog even naar boven. En Scary Larry. Gaat hier eens even zitten. Allemaal naar beneden. Ik heb hier een blaadje voor u. En voor alle eier. Zet hem eens even in dat ding. Boem, de kast is wel weg. Heb de schroevendraaier dat er niet goed komt. Heb de kop erin. Zo. Heb ik even de accumooi gezien dat er niet goed komt. Nee, niet nee. Jee, wat heb er nou die schroeven gedaan? Man, de Gene, hè. Een ganz handvol schroeven en dan pak ik zus die één die doorheen moet. Maar goed. Ricky, voelt zich dan comfortabel? Nee, eigenlijk niet, hè. Nou, ik wil het niet te gek maken. Scary, oh ja, daar hebben we de naam mee. Dit is voor de mildere straffen. Zo zien jullie. We hebben die net veel vergriepen gehad. En daarvoor krijgt een straf. En ik wil het, als ze de beetje netjes was, beperken de 3 straf. Maar, eigenlijk niet. Nicky, daar heb je een blaadje. Daar staan 2 eieren op. Daar staat een mattenklapper op. En dat heb je allemaal. En dan wil ik u voor het eerste vergriep
tot een agent Karen elke nacht de hoes moeten laten brengen, ja, wil ik u straf huren. En je mag allemaal gaan doen, steek er een schat op wat je denkt dat er daarvoor een straf moet krijgen. En Ron, ik vind die kwal. Man. En wij willen het komen doen. Karen, kom hier, zeg. Ja. Hou me voor een vetje. En dan mag ik best halen houden, want dat mag kapot. Ja, de mannen kloppen. Ja, Rick mag ook kapot. Ik zal dit er even voor doen, hè. Zo. En we hadden dat nu 2 keer, hè. 4 keer 2, dat is 8. Dan gaan we beginnen, hè. En... Hey, wacht het al. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wat verdomme man. Nee, dit nog niet. Is het kapot? Ja, mannen klopt er geen meer. Ja, nee, maar je mag dat blijkbaar toch even bewaren nou. Dus ik wil niet de hele mond ik doe dit niet, hè. Zie je gewoon dat? En Karen. Dus ja, we halen de Karen even onder. En dan hebben we de tweede vergrepen. Met dat sleutel. Elke nacht, Nicky met Karen moet het bed bellen. En ik vind dat we daar niet zo mild voor moeten zijn. En wat ga je vandaag voor een straf willen? Hey, ja, haha, dat zit in nu. Nou, Nicky. En doe wat ze doen. Doe het, Sandra. Doe het. Maar ik ga wel met over. En ik dacht zelfs een ding dat ik moet staan. Ik ga Nicky, kom maar. Ik ga eens even een brood vieren. Oké? Kom maar, als ik het enige niks, dan zit vast. Ja, stop de muziek maar. Nicky, ik zou zeggen, die heeft ze zo lang opgewacht, hè. Gooi dat ding voor die staan. Allee, laat gaan. Oh, is nog niet, die gooi je aan. Nee, gooi. Dat is 1. En dat is 2. Ja, dat is zelf gezegd. Dat is 3. Dat is 4. Dat is 5. Dat is 6. Dat is 7. Dat is 8. Ja. Oh, geweldig, Nicky. Nu vult dat ding. Geweldig, ja? Ja. Hé, zo gaan we. Hoeveel zit er dan in? Ik heb 40 eieren gehad. Die zitten op de kookje. Ja. Weet je, dan kan ik nog wel heel lang doorgaan. Maar wat ik nog het ergste vind, hè. Hoe vind ik dus de stoere ziet dat ze best. De hamster keek dan 2 keer te huwelijk geworden. En dat hebben ze nog helemaal niet gedaan. En nu wil ik de man even verloren. Kom eens even niet. Het is toch wel een bedje binnen. Maar heel makkelijk nog eens een keer op die volkplaats nog een even opgooien. Dat mag ik niet doen wat ik ga doen. Maar wat vinden we dat dat voor straf moet komen, jongens? Man, geweldig. En dat kan je doen zonder dat je dan ook maar 1 schuldje vullen over hebben. Je mag die ganse doos in 1 keer tegen opplakken. Dat mag je wel doen. Koepie staan. Pap, wil je honger? Ik ken dat, dan kom ik wel komen. Ik ga met een stapje omhoog dat je me niet meer schooit. Kom, dan loop ik even met ik met. Een beetje korter bier. Nog maar korter bier. Nog maar korter bier. Nog maar korter bier. Ja, goed zo. Dan kijk je op de mensen dit missen. Al hij dat doen. Waar gaat het horen gooien, nou man?
Ah, goed zo. Hey, kijk de man maar aan als ze naar de kant. Hoppa! Ja! Blijf bij de man, Ja, die zal ik altijd steunen! die zal dich Steunen! in Hey! en geluk. Angela, de kippen, joppa! Geweldig, geweldig. Oude man, Hebben we vooral een nummertje voor de pap? Of laten we het zelf opstaan? Pap, kom eens naar boven. Hier geeft hem nog een doorrijder. Hé, we kent je ons gewoon. Gans los gewoon. En dan gaan. Nee, nee, kom hier zitten. Niet te vrij gooien. Hoppa. en ik krijg jou, jij hebt jouw idee. En we zwerven niet Hey! Dat was een voldrager. en die je nooit. Nee, zijn goed man, ik heb genoeg hè. Hier. Ja, leef nu! Leef nu! Die zijn er voor u. Onze nieuwe oud-prins, Rick de Eerste! En ik hoor de greetje naar Fluna. Ja, loop eens de knoot. Hé jongens, hij heeft het fantastisch gedaan. Ik kon het niet laten. Ik heb 2 weken geleden word ik s'nachts om 4 uur wakker. Ik denk dat gewoon ik wil met hem. Ik heb de ganse dag wakker gelegen. Ik heb ervan genoten al heel lang. En Nicky ook. Jongens, bedankt. Hou goed aan tank. Ja, dat is goed genoeg. Dat is een echtgenoot prins. Kom maar goed, jong. Je hebt ze een hand ook. Ga weg, niet. Ga weg. Even losmaken. Ik voel zo helemaal lekker. Godverdamme. Wir machen Spaß auf Musik. Wir machen Als er de knijp toe bent, staat hier voor u, dames en heren, oud-prins Rick de Eerste.